De broekophouder hebben we eigenlijk deel zetten, dat is een heel gezellig scootje. Scootjesielen is toch echt wel meer dan scootjesielen, dat doet het echt machinaal. Het is hartstikke gezellig, alles eromheen en alles wat eromheen voorbereid wordt, is hartstikke leuk. Ja, doe je ze met het team echt voor om resultaten te halen. En als dat wat slagen, dan is het altijd hartstikke gezellig. Ik als slager het net, is het ook wel gezellig, maar het maakt het toch wat leuker als het ik goed gaat. En hoe bereid je hem nou voor op zo'n wedstrijd als de IFKS? We beginnen vaak met een praatje met ons en dan maakt je alles even duidelijk waar dat wat, welke functie, iedere wisseling onderling in het team. En dan geven we het boord op, bereiden we hem voor en dan geven we een uur van tevoren een wedstrijd op. We hebben een heel mooi sfeer aan boord, ja, hartstikke gezellig. Ik ben eerst begonnen met een hele jonge ploeg, al uit eigen dorp. En nou, er gewoon eerder wisselwerking geweest. We hadden wat oudere ervaring mannen die kregen. Er zit nog steeds wel een grote jeugd aan boord, grote enthousiaste jongens. Dus dat maakt de groep wel heel gezellig en compleet eigenlijk. Ik zei echt dat je met een eigen biertje hier. Ja, nou ja, de broekophouder hebben we eigenlijk deel zetten, dat is een heel gezellig scootje van het eerste IFKS. Dus we dachten, wat je hebt op een gezellig team, dat is natuurlijk een hartstikke lekker biertje. Dus daarom hebben we nu de broekophouder blond. En die wordt wel vaak dronken hier bij hem? Ja, daar maken we wel horen. Dus die maken we graag in pro naar de wedstrijd.